Welkom. Ik is hier vandaag samen met Etienne. Etienne, kom je man! Hey guys, jullie zien me, ik is vandaag in het dorp samen met de oom. Het is vrijdag. Oom zwaaien twakpalletjes, zoals jullie kan zien daar zo. Oom zei van mij, wat wil oom doen? Toen naar 25. Wat oom niet een toen naar 24 gaat doen. Ik wil een nieuwe vrouw, wat ik nou doe is nou, alleen mijn gevoel wat ik met de kaart en de vullen Ouwe, zo. Iedereen maar wat die oma vrouw weet, is te geven voor de oma vrouw, nee. Kijk, dat is ook man, die man wil alleen, die mensen, die man wil alleen. Waarom jou aan ouwe? Nee man, geef me even iets, proef me even iets, voor je 10 rand bij man. Ga je iets kopen, ga je me iets kopen hier. Heb mij voor. Wil je 10 rand bij jou? Daar ga ik iets aan met Pikes even mee. Wat wil je doen? Een toen naar 25. Ik wil mijn positie behouden. Jullie hebben ze even mee, nee. Toen naar 24, een paar foto's doen, al die goedertjes. Zeg me, wat wil je verbeteren toen naar 25? Dat kan iedereen iets weten. Respect en discipline. Respect en discipline. Away, maar ze kunnen away. Yo. En die winkelen. Hierdie man gaat voor mij een koeldrank op vandaag. Dat was Spikes. Van de meerwe. Away hebben die mensen mee. Man, dit Zeg, away hebben die mensen. Wauw man. Die pointen mensen gaan dobbel. Heel man. Hey, bang. Die man gaat voor mij kook. Baie dankie daarvoor van de meerwe. Het is vandaag iets aan met dit goedste naam en Bonnievale. Hier die man is ijstig. Jalla, kijk jullie die man. Kijk jullie. Kira man, voetman erop. Nee, worry. Nee man, niet Worry. Kira man, voetman erop. Hoe kan jij nou dat zeggen nooit? Die is die kaart. Nick, hier zo was al die kaart, joh. Hier, zij is een miljonair, zij. Guys, die aan het zeggen was. En 24, toen na 24 je een paar foto's gemaakt. Jullie zoals gewoonlijk altijd. Maar ze was, wat wil je toen na 15, toen na 25, wat wil je toen na 25 verbeteren? Waar wil je verbeteren? Die man zegt je wie om kan vangen, oh, waar hier met die, waar hier ook, die man waarmee om kan doen. Die man waarmee om kan, dus allemaal. Away guys, ik had hier samen met een verjaarsdag neef Louis, Jack, a.k.a. Finn. Zeg over mijn meneer, hoe was je dag van je verjaardag, je geboortedag? Hoe was het? Was het lekker? Was het jaarlijk en al die route? Zeg over je mensen op. Nee, kijk, dat was stroopzoet. Net één ding. Ik is hard bezig om mezelf te veranderen. Dat is iets goeds voor mezelf. Waar, hij komt nou. Ik beantwoord naar die vraag. Oké, nee, recht. Ik is hard bezig. Ik zie dat die dag loopt nog mooi voor mij. Loopt mooi. Dus ik man van Polen uitgezet het. Away. En dan wil ik luisteren meneer, zeg me gewoon hoe... Ik weet dat toen na 24 problemen, diezelfde dingen gewoon, maar ik wil aan elkaar dezelfde dingen zeggen, mensen weten waar we topic gaan. Zeg even mij, wat is jouw toen na 25 zijn plannen, voeren toe? Jouw nieuwe revolutie, ja, zeg even mij. Oké, kom ons stel het zo. Ik heb mezelf gezegd, man. Net voor vandaag en hier vanaf voeren toe. Alles komt van boven af, Jesse. Away, nee, ik is blij. Shout out voor mijn cameraman. Zeg ons, wat is je toekomst voeren toe, toen naar 15? Wat wil je iets doen wat toen naar 15, wat je toen naar 14 gaat doen, toen naar 24 gaat doen, maar wie je niet toen naar 25 wil doen, zeg ons. Ik wil mezelf nog fouten herhalen. Zoals wat zijn foto? Zoals slechte besluiten wat ik gedaan heb. Wat zijn slechte besluiten hier en wat je niet gedaan hebt? Of wat je gedaan hebt? Zoals rook en drank. Rook en drank, baie gevaarlijk voor de kinders. Away, zo jullie gaan zien, ik kan zien samen met de rijke mensen zijn die skag. Mick, je bent een baie rijkelijke man. Kom je rijk man. Zeg we? Rijk man. Zeg we, mijn broer? Die man is kaam voor de camera.
Hey my broer, wat is die nieuwe resolution vorentoe? Die jaar 2025? Skunk. Dat is een krijskunk.